Jim, is er nog meer verrassingen voor ons in petto? Hoe weet je niks van haar feiten? Nee? Dan gaan we ook verder, joh. We gaan echt verder. Geweldig leuk, wie is er toch op die manier opnieuw een eigen draaidag te maken. Ons allemaal weer voor een verrassing is geplaatst. En dat heeft ze de afgelopen 4 weken heel druk gedaan. Maar we gaan nog wel verder met het officiële gedeelte. En ik wil nog aan Marcel Teunissen vragen om die dicht de officiële onderscheidingen af te gaan. Marcel. Daarvoor kies ze echter wel iets wat lang niet iedereen kreeg, wat alleen voor hele speciale mensen gemak en besluit is. En dat is de hoesorde van vastelovensvereniging de Keerteleers. Ik wil nog ook aan als een grote van Lucifer gewoon vragen om dicht die opzegging om te komen hangen. Langzamerhand wordt het steeds kaler. Maar nogmaals, we kiezen ook dingen voor terug. Want om het bewijs te hebben dat Sto Jeugd van Lucifer 2011 is geweest, hebben we natuurlijk nog 1%, wat het altijd een speciale plek zal gaan krijgen voor Wakkergebied. Ik wil door hem, en dat is al klaar, het is al klaar, en Marcel en Ted samen vragen om dit aan Jim te uithandelen. Jim, ik weet niet of ze al een plaatsje in gedachten heeft voor die foto, maar dit kennende zal ze er waarschijnlijk al over hebben nagedacht en heeft ze er al een idee over. Dat gaat helemaal goed komen, daar ben ik van overtuigd. Er is nog één ding wat ik, en dat ga ik persoonlijk doen, bij dicht terug kon nemen. Er heeft al een heel sterk vermoeden wat het dat is, want er is niet zo heel veel meer wat ze af kan schrijven. Er is één teken wat Sto altijd met is genomen, hoe dat iedereen aan kon zien dat Sto onze jeugd van Lucifer was. Dit scepter, die zo nog in die hang is, dit kom ik dadelijk terughalen. Dit scepter, die Sto heel trots overal is door te zwijgen. Dit scepter, die is door overal heel trots veilig is gehaaien. Bij alle foto's die zijn gemaakt, bij alle filmopnames die zijn gemaakt, ik weet niet hoe. Maar daarmee is Sto laten zien dat Sto Jeugd van Lucifer 2011 was. En ik vraag door hem nog één keer met een korte zonnige hebben we nog goed gehad voor onze Jeugd van Lucifer 2011. Jim Vaassen! Jim, dit is echt de laatste keer geweest dat Sto met dit scepter hier is mogen zwijgen bij ons in zijn vriendenkring. En ik kom nou naar dich toe en ik kom hem met pijn in het hart, waar sommige dingen botten, kom ik hem binnen weggewonnen.
Het is een liedje. We gaan de bühne vrijmaken. Maar dat gaan we als eerste doen met de grote mensen. Het bestuur, dat zal als eerste de bühne gaan verlaten. En daarna zal Sto samen met de jeugdcommissie en samen met pap en mam voor de laatste keer de bühne gaan verlaten en terugkomen naar zijn vriendenkring. En dan is het, wat dit betreft, als jeugd van Sluisveer 2011 helemaal voorbij. Als eerste ceremoniemeester nemen we het bestuur mij naar onder.